Door het mooie weer trekken mensen er weer op uit met de boot. Dat vraagt om oplettendheid bij de sluizen. Gelukkig is daar als uitkomst de steward. Ik kan zo het lijntje van u aannemen als u dat graag wil. Nou, en heeft nog ruimte zat. Ja, dank u wel. We staan hier in de zomermaanden, 6 weken lang. Dus bieden we hier een helpende hand aan alle passerende schepen. Hoe belangrijk is het nou dat er een steward langs de kant van de haven staat, van de sluis? Vooral in de drukke maanden, daar gaat het eigenlijk om, is het vooral een drukke sluis. Ook omdat het hier een combinatie is van beroepsvaart en recreatievaart. Nou, er zitten van allerlei soorten mensen op het water, soms ook wat onervaren, schippers nog. En bij de sluis kan alles samenkomen, kan nog wel druk zijn. Goedemorgen. Kan ik vielleicht een lijn aannemen? Ja, dank u. Om bieden zo wijs mogelijk naar voren toe gaan. Sommige mensen huren net een dag een bootje en die komen er ook voorbij. En dan kan de sluis nog wel eens best wat spannend zijn. En vooral zulke soort mensen die zijn toch wel dankbaar dat wij aan de kant staan. En wat maakt dit zo leuk dat je dit al 8 jaar doet? Verschillende soorten mensen. De reacties, praat je met de mensen. Je staat lekker in de buitenlucht. Je kan ook soms echt daadwerkelijk mensen helpen, zeg maar. En elke dag is weer anders. Elke schutting is weer anders. Het weer zit soms mee, soms tegen. En dat maakt het een heel veelzijdig en leuk baan om te doen. Ja. Heeft u de stewards al gezien? Ja, die heb ik gezien. Ja. Ik vind dat heel prettig als de stewards op de sluis zijn. Vaak is het moeilijk aanleggen, kan je slecht erbij komen. En is het heel fijn dat je een handje extra hebt. Nou, ook een beetje veel wind is, dan pakken ze je aan. Dat is wel makkelijk. Ja. Ik vind het wel fijn. Nou ja, als je ziet hoe amateuristisch wij zijn, dan is het wel prettig als er iemand even kan helpen. Helemaal goed zo. Niks meer aan doen. Ik zeg toch 4 jaar dat het de laatste keer is en ik sta er elke keer weer. Dus zolang ik het kan blijven doen, blijf ik dit werk gewoon erbij doen. Ja, zeker weten.